Zoals toen even om die heen lendert. Als het dan wat jost, dan pak je de stok maar. Ja, ik zal wat. Oh, pakken. Ik zal Ja. wat. Nou, gewoon uit. Je gaat eerst dus, voort en dan denk je wat een ergernis. Dat al dat spul, dat waait in sletten en overal. En dan hik ik er wel met deze en geen oor. Maar ik denk, ja, ik kan er naar zien en ik kan er over zeuren, maar ik kan er ook beginnen en hel het op. En toen ben ik begonnen. En dat is nou wel, nou, ik wil langer als stoven hier, denk ik. Dus dan, dat gaat, nou ja, het gaat alle weken naar 12, 3 keer soms. En wie gaan met z'n beiden dan als het oppasdag is. En tussendoor dan pak ik zo een uurtje tussendoor. Ik vind het mooi dat hier het ik mij oppakt. Maar ik zeg altijd van het hoeft net, het is net een verplichting, maar hier vindt het zo als ze dan even opruimen pakken. Dus hij komt netjes thuis, 2 uur heb ik hem in school met zijn zusje en dan komen we thuis. En dan krijgt hij de koffie op te drinken en dan zit hij hem over die kant op. Dus pakken we het aan het werk zetten. Ja, die werd op het werk zetten. Of zit al wat te denken. Ja. Kerst pakken, Lennart? Ja. Goed zo, jongen. Ik vind het inderdaad wel erg leuk. Je bent dan sportief, want ja, je gaat overal, haast overal wat de hel. En ja, het wordt netjes er. Nou is het in het dorp ook opvallen, hè, dat jou die dochter. Ja, dat denk ik, inderdaad. Ja. Het is ook wel mooi dat het waardeerd wordt. En er zijn onderwijs ook wel mensen die het zien me zeggen, ja, wat mooi dat je dat doet. Maar ik zeg eigenlijk, het moest net nodig wezen. Het is een... was deze takjes ook naar mij herinnerd? En wat voor eretitel had je dan? Van de eer ben ik het centje van Samar. Hoeveel rotsen hel je hem op? Per hier denk ik wel een per kilo. Jawel, hè? Ja, van blikjes wel. Ja? Ja. En wat dacht je hem dan met die blikjes? Maar die brengen we naar de sloperij toe en daar krijg je dan wat centjes voor. Ja, die kreeg het hier, die kreeg het Lennart. Is het net frustrerend dat Nee. jou altijd de rommel van een oren aan het oprommen bent? Nee. Het is gewoon zo en dat leidt er. En doe fiets bij wie is spreken naar Burgum daar. En dan denk je, nou ga ik alles opruimen en dan ga je van Burgum naar Boodschap die en dan leidt het eerste er al bij. Zo leuk, hè? Je ging ook wel eens op vakantie? Jawel. Hoe is het dan? Ja, dan, maar dat zeggen ze weer, dan kan je wel zien als een schopje voetbal bent. Want dan is het al weer rommel. Maar ja, dan is er natuurlijk nog wel oren die het dan ik wel mij opruimen. Maar dat is dan het blijk van waardering. Dan zeggen ze van, blij dat er wat best. Kan je maar opruimen.